Specialisten werken samen in nieuw kenniscentrum tegen de misdaad. We proberen ook langzamerhand Vlissingen op de kaart te zetten. Dat dit toch een soort van center wordt voor kennis over georganiseerde criminaliteit. En verder in deze Zeeland Nu. Zeeland vuurrood op Europese kaart. En eindelijk weer een festival, maar wel kleiner. Goedenavond. Het strategisch kenniscentrum voor georganiseerde en ondermijnende criminaliteit in Vlissingen moet dé plek worden waar landelijke professionals elkaar weten te vinden op het gebied van criminaliteitsbestrijding. In het kenniscentrum kijken ze naar trends en patronen binnen de georganiseerde criminaliteit. En hiermee kan dan de politiek scherpere keuzes maken. Het is eigenlijk de plaats waar alle diensten die bezig zijn met criminaliteit, georganiseerde criminaliteit, hun expertise bij elkaar willen brengen. Dus niet de namen, niet de verdachten, niet het nummer van de container, maar met name hoe werkt het nou precies, hoe functioneert het? Om al die informatie samen te brengen is het nodig dat allerlei organisaties vertegenwoordigd zijn bij het kenniscentrum. We hebben hier experts vanuit de politie die heel veel weten bijvoorbeeld over georganiseerde criminaliteit. We hebben experts vanuit de field die iets weten over geldstromen, over processen. Mensen vanuit de douane die heel veel weten over goederenstromen en processen, vanuit de Koninklijke Marechaussee, over mobiliteit van personen. En daarnaast hebben we een aantal wetenschappers. Het kenniscentrum lijkt geen dag te vroeg te komen. Elke dag is er wel nieuws over de georganiseerde misdaad in Nederland. En dat is niet alleen de drugs die worden binnengebracht, en daar hebben we heel veel last van. Maar het is ook het geld, heel veel illegaal geld. En niet vergeten de bedreigingen, de intimidatie. Dat juist voor Vlissingen is gekozen is geen toeval. Het kenniscentrum is onderdeel van het compensatiepakket voor de marinierskazerne. Het moet dé plek in Nederland worden die iedereen die iets met criminaliteitsbestrijding te maken heeft, weet te vinden. Ja, aangeschoven is verslaggeefster Mercy Kamermans. Mercy, dit kenniscentrum, is dat nou echt iets nieuws? Ja, natuurlijk werken partijen al wel veel langer samen als het gaat om criminaliteitsbestrijding. Maar zo'n kenniscentrum als dit, dat was er nog niet. En dat wordt wel echt gezien ook als een belangrijke stap tegen de georganiseerde misdaad. Want je kan natuurlijk een verdachte oppakken, voor de rechter brengen, dat is heel belangrijk. Maar hier wordt er echt gekeken, wat zit er nou allemaal achter? Er werken nu 15 mensen, maar dat worden er meer, hè? Ja, dat moet het dubbele worden, zo'n 30 man. Er werken nu heel veel experts vanuit het hele land. Maar ze willen natuurlijk ook graag dat er Zeeuwen komen werken. Er staan ook een aantal vacatures uit op dit moment. En voor die nieuwe aanwas kijken ze ook naar het Zeeuws onderwijs. Bijvoorbeeld de Hogeschool Zeeland, de opleiding ICT. Wij zijn hier een Google Maps-achtige omgeving aan het maken, waarbij we eigenlijk de instroom en uitstroom van drugsgerelateerde producten kunnen zien. En daarbij kunnen zien waar het binnenkomt, maar ook waar het land weer doorgaat. Het kenniscentrum gaat dat gebruiken om op een strategisch niveau goed te kunnen gaan bepalen waar de hotspots eigenlijk zitten. Ja, we werken met een team met vijf studenten, waarvan 2 consultants en 3 software engineers. En de consultants zijn dus op zoek naar geschikte methodes om dingen te visualiseren. En de software engineers die bouwen het dat. De studenten werken dus echt mee aan het in kaart brengen van de georganiseerde criminaliteit. Het is heel iets nieuws. Het is een heel interessante opdracht. We zijn echt bezig om de maatschappij beter te maken. En dit is een van de vele projecten die wij daarin doen. Zeeland kleurt in Europa donkerrood door het snel stijgend aantal coronabesmettingen in onze provincie. Vandaag zijn bij het RIVM 314 nieuwe besmettingen gemeld. Gisteren waren dat er nog een paar meer. En het gaat om de hoogste cijfers sinds het uitbreken van de pandemie. De afgelopen dag zijn er ook 3 Zeeuwen met corona in het ziekenhuis opgenomen. Zeeland is trouwens niet de enige provincie die naar het hoogste waarschuwingsniveau gaat. Het geldt ook voor Limburg, Gelderland, Overijssel en Utrecht. Medewerkers van een drugsvoorlichtingsbus in de gemeente Capelle konden vanochtend meteen aan de slag. In een speeltuin bij een school in Capelle was een zakje drugs gevonden. Een gevaarlijke situatie. Het zag eruit als een snoepje. Een zakje met snoepjes, dus dan gaan de kinderen er toch wel mee aan eten misschien of likken. Wat dan de gevolgen zijn, maar ook het was bij een school. En als de ouders merken dat de kinderen met drugszakjes thuis komen, kinderen van 4, dan hebben we toch wel een probleem, denk ik. 3 keer per week duiken deze mannen in de soms ijskoude Oteense kreek in Terneuzen. In alle vroegte om aan hun gezondheid te werken. Niet het water ingaan, dan merk ik dat ik iets minder energie heb de rest van de dag. Voor de 72-jarige Nestor van de groep blijft het nog steeds een bijzondere ervaring. Ik voel me echt nou,
gloeien allemaal. Beetje tintelen, vingers, uiteindes van de... Ja. Voor Ebe Blauw was het vandaag allemaal nieuw, maar zijn eerste keer beviel hem goed. Het viel me niet, hè? Dus ik denk dat het een blijvertje wordt voor me. Vanochtend zijn de laatste tegels gelegd met voetafdrukken van acteurs van de film De Slag om de Schelde. Dat gebeurde bij de Vlissingse bioscoop Cine City. Ook tegels met voetafdrukken van mensen die de slag zelf hebben meegemaakt zijn gelegd. De afdrukken zijn een blijvende herinnering aan de film en aan de slag. Ik durf niet precies te zeggen hoe lang ze blijven liggen, maar voorlopig liggen ze hier wel eventjes. Ik kan me voorstellen dat als ze er hier uitgaan, dat ze ooit een keertje, dat we ze schenken aan bijvoorbeeld het Bevrijdingsmuseum in Nieuwdorp. En deze afdrukken zijn een eenmalige actie. Of er nou een Walk of Fame gaat komen bij de Vlissingse bioscoop, dat zal de tijd leren. 14 jaar is hij, maar hij vecht al als een volwassen vent, zeggen ze. Kickbokstalent Rayaan Haroet uit Vlissingen. Dagelijks zit Rayaan in de gym om echt aan de top te komen. Ik wil gewoon de beste worden. Maar ja, als je de beste wil worden, moet je er ook wat voor terug doen. En daar heb ik alles voor over. De avond ben je aan het trainen en dan voor een wedstrijd ben ik 2 keer per dag aan het trainen. Dus dan heb je ook alweer kortingen van je dag. Maar ja, als je dan gaat denken voor wat je er later voor terugkrijgt, dan doe ik het met alle plezier. Maar natuurlijk, ik moet ook een beetje kind blijven. Ik moet ook nog een beetje naar school gaan en al mijn vrienden zien. Maar toch... Ik voel me ook plezierig als ik het doe. Ik kan mijn agressie erin kwijt, ik kan er alles in kwijt. Dus ik doe het met alle lof. Sport is ook niet voor iedereen gemaakt natuurlijk, maar ik doe het gewoon met passie. Want het is ook van de respect van 2 kanten. Dus het is niet van, ik ga nu met jou de ring in en na de wedstrijd hebben we ruzie of dit en dat. Je gaat de ring in, je vecht tegen elkaar en na de wedstrijd ben je gewoon weer koek en ei. Wat maakt jou zo geschikt voor de sport? Ja, het is toch weer een stukje lef erin hebben. En dan, daar ben ik goed in. Ik ga niet aan de kant van iemand. Ja, je moet gewoon hard trainen. Met hard trainen kom je overal. En dat is ook wat ik echt ga doen, want ik wil echt de beste worden. Dat is dus echt de uiteindelijke droom. Mijn technieken komen van de trainer. Eigenlijk alles komt van de trainer. Je dekking hoog houden, je vechtstijl, je manier. Natuurlijk, je moet ook een beetje je eigen manier vinden. Maar je krijgt veel mee vanuit de gym. En dat is wat je weer kan zetten in de wedstrijd. Hij heeft heel veel talent. Hij is heel goed talent. Alleen, ja, bepaalde dingen moet je natuurlijk aanleren. En dat is met alles, met elke sport. Met Rayaan is dat heel makkelijk. Hij leert het heel snel. Hij pikt het snel op. Dus dat is voor mij heel fijn om met hem samen te werken. Ik zie dat als mijn leven. Ik heb hier alles echt in te doen. Ik kan 1000% garanderen, als het niet meer is, dat hij top bereikt. Als hij zo doorgaat, hij heeft discipline, hij heeft mentaliteit en hij wil hard voor werken. Dus ja, dan zit niks tegen. Dat ultieme. Ja, toch dat ik gewoon dat ik de beste ben, dat iedereen voor mij juicht als ik naar de ring ga. En dat is gewoon mijn doel. Echt gewoon... Niveau Badr Hari. Niveau Badr Hari. Het liefst wel, maar dat is wel een moeilijke doel, Badr Hari. Dat is toch one of a kind. Festivalliefhebbers kunnen dit weekend naar Vestrock Downtown in Hulst. Na 2 gecancelde edities gaat het festival dit jaar toch door, maar dan wel veel kleiner dan normaal. En op een nieuwe locatie, aan de rand van de stad. De Schapenwei is dit jaar ingericht voor het 2 dagen durende festival Vestrock. En Dominique Apers, u bent erbij dit jaar. Hoe is dat om weer eens naar een festival te kunnen? Heerlijk. Na 1,5 jaar, ik moet zeggen, we hebben corona vrij kunnen houden. Maar dat was hetgene wat we misten. Muziek, festivals, uitgaan, gewoon weer vrienden zien. En was u er dan ook al heel snel bij toen de kaartverkoop startte? Ja, ik denk zelfs een van de eerste dagen gelijk. En dat is goed ook, want het festival is deze keer kleinschaliger dan gebruikelijk. De afgelopen jaren trok het festival gemiddeld 25.000 bezoekers. Dit jaar mogen er vanwege de coronamaatregelen maximaal 5.000 bezoekers per dag aanwezig zijn. En die bezoekers moeten ook nog allemaal gevaccineerd zijn of een negatief testbewijs hebben.
Bij de ingang, waar je normaal gesproken natuurlijk ook je ticket altijd al moet laten scannen, heb je nu een extra controle met je QR-code en je identiteitskaart daarbij. En op het moment dat die goed is, krijg je je toegangsbewijs, je bandje en mag je naar binnen. Om iedereen de gelegenheid te geven om lekker te feesten, biedt de organisatie bij de ingang ook een gratis test voor toegang aan. Daar hoeft Dominique geen gebruik van te maken, want met zijn QR-code mag hij naar binnen. En zodoende kon hij als eerste het nieuwe decor bekijken. Nou, kom, we gaan even naar binnen toe. Want je hebt hier dus een balkon waar het publiek op kan staan. Dat is in de kapel niet, dus dat is wel een stuk leuker. En er komt dan ook een podium. Maar wat vindt u er tot nu toe van? Een beetje klein of is het wel leuk? Nee, dit is groter dan de... En ik weet wat voor bandjes hier gaan komen. Dus dat zijn met name een beetje de hardrockbandjes. Ik denk dat de kapel is al eens een paar keer afgebroken. Maar dan moet hier toch ook wel aardig mee lukken, denk ik. Ja. Ja, ziet er leuk uit. Het festival kon helaas niet worden opgebouwd op het oude vertrouwde eiland Buitenvest. Want daar moet alles vanaf nul worden opgebouwd. Vandaar deze downtown versie die in eerste instantie in de binnenstad gepland stond. Maar dat was nog wel een dingetje. De stad van Hulst die ligt helemaal opgebroken. En qua infrastructuur was dat toch allemaal wat lastiger te regelen met alle mensen daarheen. En ook de leveranciers en alles wat daarbij komt kijken. Dus in samenspraak met de gemeente toch voor de Schapenwei gekozen. Ondanks de nieuwe locatie heeft de Vestrock-fan er zin in en ziet het als een soort reunie. Heel vaak zie je dus ook oud-Hulstenaren terugkomen die echt speciaal voor met groepjes naar het festival terugkomen. En dan is het vertrouwde terrein, gaan we missen. Maar nee, ja, ik ga ervan uit dat hier ook weer leuk wordt. Zo zal het er dit weekend niet aan toe gaan. Maar toch staan grote namen als Chef Special, Maan en Joe Buck in de line-up. Daarnaast denkt de organisatie dat de kleine versie van het festival zeker potentie heeft voor in de toekomst. Dan vooral naast onze reguliere edities. Dus in juni gewoon altijd nog de gewone Vestrock-editie op de Vester. Maar als dit goed bevalt en mensen zijn enthousiast en dan ruikt het zeker naar meer. Opklaringen en regenbuien bleven elkaar vandaag in Zeeland afwisselen. De temperatuur lag gemiddeld op zo'n 11 graden. En aan de temperatuur verandert de komende dagen niet veel. Wel wordt het met name zaterdag iets droger. En tot zover deze Zeeland nu. Nog een hele fijne donderdagavond en graag tot morgen.